Staatsbosbeheer waarschuwt het beest om maar de hudde wien net in de bos te komen. De BM zitten nog vol blad en vangen een soort wien. Vliendier waaiden BM als ieken massaal om. Staatsbosbeheer houdt zijn het vast, maar de zwarm die no zijn is en verwacht dat er weer een soort skee ontstaan kan. De gemeente van Ljouwert gaat akkoord met de strengere controles op brandveiligers in de binnenstad. De komende tijd willen er een tiental stekproeven dienen bij huiseigenaren om te zien hoe het zit met de veiligers. Ik kom met er informatiebijeenkomsten. Onleidingen de grote brand vliegen dier op kelders in Ljouwert. Docenten en leerlingen van cultureel centrum Het Toonhoes op Jouwer hebben vanmorgen maar in protter leven een optocht door het dorp houden. Ze doen dit om te protesteren tegen de bezuinigingen van de gemeente de Frieske Maarten. Die wil €250.000 besparen op het cultureel onderwijs. Het CDA Friesland wil dat er 2,5 miljoen beschikbaar komt voor mogelijke kniepenpunten in de jeugdzorg. De verwachting is dat met name de Lietse gemeenten problemen hebben bij de oergang van de jeugdzorg van de provincie naar de gemeenten. Maar het geldt met onder oren voorkomen worden dat er wachtlisten ontstaan. Joen en vannacht van de kusten op het water noordwesterstwarm, maar kans op tonger en hagel. Het wordt 8 graden. Ik ben hier nog noordwesterstwarm. Letter, middags neemt de wien au en wordt het droeg en krijgen we zinnen. Temperatuur morgen 13 graden.